Ik baal, ja. En waarom baal ik? Ik zit zonder internet. Mijn wifi-apparaatje, weet ik voor hoe zo'n ding heet, zo'n klein dingetje, die doet het niet meer. Er zou vanavond iemand komen, maar die heeft zelf ook weer problemen, dus die zit ook weer te wachten op een andere monteur. Die komt hem weer helpen, als het daar klaar is, komt die pas naar mij toe. Dus ja. En of het dan verholpen wordt, weet ik ook niet, want er kan ook nog inderdaad wat stuk zijn in de pc-kast. Dus wanneer ik internet heb, Joost mag het weten. Hè? En wanneer ik deze vlog op YouTube keer zet, weet ik dus ook niet. Nee. Het is een zondagavond, de hoeveelste? De 17e van de 12e. Het is 20:51. Dus ja, hoe en wat, ik weet het niet. Maar ik hou jullie op de hoogte. En wie weet, kom ik straks, want ik ben ook met een vlog bezig in elkaar te zetten. Van de afgelopen dagen, afgelopen week. Als het lukt, komt die er nog op. En deze komt weer een paar dagen later, hè? Hier, logisch. Maar er wil er eentje naar buiten. Onze kleine zwart-witte, niet de grote, maar de kleine. Miauw, miauw. En dat de regen in. Want het is echt rot weer nu. Maar ja, ik ben blij dat ik er niet meer uit hoef ook. Maar mensen, ik zou zeggen een fijne avond. En tot later, jullie horen van me. Ja, ik ga er echt niet naartoe hoor. Er schijnt een lichtshow te wezen op Cape Holland, te Den Helder. En kijk eens hoe gaaf. Het regent, het is koud, het waait tot de met. Maar het is wel heel mooi. Ik kan het uit mijn huis vandaan zien, hè. Maar het regent in mijn telefoon, is niet waterdicht. Nee, dus ik moet weer naar binnen. Zo. Nou, ik zie nu gelijk mijn kerstboom en mijn koffie. En mijn hondje. Hé, joh. Het is koud, het is nat. Ja, een hele goede morgen. Het is maandag. Ja, het is maandag, hè. Het zonnetje schijnt weer in, Paul. Ja. Daar ben ik blij om. Ik er staat precies zo dat je er niet naartoe kan kijken. Ja, lekker maar niet heus. Ik ben bezig met koffie. Ik ga een broodje klaarmaken. Ik krijg zo bezoek. Ja, en ik zie nog wat. Dan moet ik ook even naartoe. Ik kom zo weer terug. Ja. Is eindelijk niet zichtbaar. Nee, jij moet wachten, meneertje. Eerst moet je bezoek. Hier weet je toch nog jij naar buiten. Niet eerder. Je bent net ook al buiten geweest, dus je bekijkt het maar even. Ja, en ik ga het broodje klaarmaken, mensen. Ik zal jullie zo neerzetten. Ik hoop dat jullie mij zo kunnen zien, hè. Ja. Zo die schijnt is, blauwe lucht, echt, vogeltjes, heel mooi. Ik weet niet hoe het bij jullie is, ik weet niet waar jullie wonen, dus ja, het kan bij jullie ook wel regenen, weet ik veel wat. Ja, het is toch altijd verschillend, hè, waar je woont. Ik moet eventjes naar de magnetron. Ja, een tuintje toe maar, lopen. Zo. En een mesje. Zo, even mijn broodje doorsnijden. Zo. Ik ga mijn watertje koken. Nou, daar komt mijn bezoek al. Dus ik zeg tot later deze dag. Ja, het is, het is dinsdag. Ja, het is weer dinsdag. Ik moet even helemaal nadenken. Hoe heb ik dat?
Ja, het is het dinsdag. Ik zou zeggen een hele goede middag allemaal. En ik hoop dat jullie het heel fijn vinden om deze dag een beetje te beleven. Ik ga straks op en top uitgedirkt, helemaal opgedirkt weer. Make-up en alles op en aan. Ga ik naar een kerstborrel toe. Daar mag helaas niet gevlogd worden. Nee. Vanwege privacy. Want er zijn mensen bij, ja. Kan ik beter mijn mond overhouden. Maar in ieder geval, ik ga eerst een lekker bakje koffie doen. En trouwens, die borrel zit geen alcohol in, hoor. Nee. Mag daar niet getapt worden. Dus alcoholische vrije dranken zijn het. Maar ik ga nu eerst lekker een bakje koffie doen. En een broodje. Het is momenteel hier ook. Aardig weer, ik wil niet zeggen mooi weer, maar het zonnetje is wel bezig, maar het is ook bewolkt. Ja, het zonnetje wil er doorheen breken. Aan die kant tenminste, daar is het donkerder en daar ligt ook de zee. Ja. Maar ja, alles wat vanaf zee komt, wil ook nog eens overwaaien. Dat heet je aan de kust. Dan wordt er regen of wat dan ook voorspeld. En dan waait het over. Wij hebben dus ook helemaal geen sneeuw gehad. Nee. Wat dat er gaat weten, wij hier in ons stadje niet hoe sneeuw eruit zou zien. Ja, ik dus wel, maar de kinderen eigenlijk. De kinderen waar de ouders geen geld voor hebben om eigenlijk weg te kunnen gaan, de stad uit. Die weten het niet. Nee. Maar ja, wat doe je eraan? Ik heb het geld er ook niet voor om dat rijkelijk aan anderen te geven. Nee, ik probeer ook wel anderen te helpen. Maar met geld gaat het niet hoor. Nee. Maar ja, ik ga lekker een broodje klaarmaken. Mijn koffie is al inmiddels klaar. Ik zou zeggen, lieve mensen, lieve vrienden, geniet van je dag. Tot later. Ja, het is het is dinsdag. Ja, het is weer dinsdag. Ik moet even helemaal nadenken. Hoe heb ik dat? Ja, het is weer dinsdag. Ik zou zeggen een hele goede middag allemaal. En ik hoop dat jullie het weer heel fijn vinden om deze dag een beetje te beleven. Ik ga straks op en top uitgedirkt, helemaal opgedirkt weer. Make-up en alles op en aan. Ga ik naar een kerstborrel toe? Daar mag helaas niet gevlogd worden. Nee. Vanwege privacy. Want er zijn mensen bij, ja. Kan ik beter mijn mond overhouden. Maar in ieder geval, ik ga eerst een lekker bakje koffie doen. En trouwens, die borrel zit geen alcohol in, hoor. Nee. Mag daar niet getapt worden. Dus alcoholische vrije dranken zijn. Maar ik ga nu eerst lekker een bakje koffie doen en een broodje. Het is momenteel hier ook aardig weer. Ik wil niet zeggen mooi weer, maar het zonnetje is wel bezig, maar het is ook bewolkt. Ja, het zonnetje wil er doorheen breken. Aan die kant tenminste, daar is het donkerder en daar ligt ook de zee. Ja. Maar ja, alles wat vanaf zee komt, wil ook nog eens overwaaien. Dat heet je aan de kust. Dan wordt er regen of wat dan ook voorspeld. En dan waait het over. Wij hebben dus ook helemaal geen sneeuw gehad. Nee. Wat dat er gaat weten, wij hier in ons stadje niet hoe sneeuw eruit zou zien. Ja, ik dus wel, maar de kinderen eigenlijk. De kinderen waar de ouders geen geld voor hebben om eigenlijk weg te kunnen gaan, de stad uit, die weten het niet. Nee. Maar ja, wat doe je eraan? Ik heb het geld er ook niet voor om dat rijkelijk aan anderen te geven. Nee, ik probeer ook wel anderen te helpen, maar met geld gaat het niet hoor. Nee. Maar ja, ik ga lekker een broodje klaarmaken. Mijn koffie is al inmiddels klaar. Ik zou zeggen,
lieve mensen, lieve vrienden, geniet van je dag. Tot later. Ja, goedemorgen lieve vrienden en iedereen. Mijn hondje heeft een kapje weer op. Daar ik weer klaar ben om naar de vergadering toe te gaan. Ja, eindelijk na zoveel tijden geleden weer. Door ziekten en alles ga ik er weer even heen. Ik moet er om 9 uur wezen, het is nu 8:30. En even nog een poesbeestje binnenlaten. En dan ga ik er vandoor. Het is maar een uurtje. Het is altijd zo vroeg. 9 uur 's morgens al. Ja. Maar ja, ik moet naar een andere wijk. Dus dan moet je eventjes iets eerder weg dan als het in eigen wijk is. En ik zie jullie later vandaag. Ik zou zeggen een gezegende woensdag allemaal. En we spreken elkaar later. Ja, lieve mensen, ik ben weer thuis. Ja, en ik reed voor Jan met een korte achternaam naar die andere wijk toe voor die vergadering. En jij moet wel melden dat je ziek bent of wat voor redenen dan ook dat je niet kan komen. Maar hun melden niet eventjes van, er is nou vakantie. Leuk hè, rijden voor niks door die kou. Maar ja, niet getreurd, dat heb ik gedaan. Even weer boodschappen gedaan. Ik dat maar weer binnen, maar dat er gaat er niet meer uit. Nee. Dus ja, ik ben nou weer thuis. Ik heb mijn koffie klaar. Ik ga nog een broodje klaarmaken, want ik had dus vanochtend nog niet gegeten. Daar had ik geen zin in. Dus ik ga nou een broodje klaarmaken. En dan, ik krijg ook nog weer bezoek. Ik geloof rond 11:15. 11:15. Dan krijg ik nog weer bezoek van iemand rond 12:30 à 1:00. Een uurtje van de kerk. Ook even gezellig. Ja, en ik wou eigenlijk vanmiddag ook zelf nog op visite bij een vriendin. Maar die moet ik nog eventjes zo meteen bellen. Ja. Dus weer een druk programma voor vandaag. Kan ik bij die vriendin niet terecht. Dan valt het even wat mee. Maar wat er in mijn hoofd zit, ja, ik hoop dat het kan, want dan hebben we dat ook maar weer gehad dit jaar. Want ik ben ook een hele tijd niet meer bij die vriendin geweest, ook vanwege dat ik ziek was en hunzelf ook ziek. En ik nog een overlijden in de familie had, mijn schoonmoeder, hunzelf hadden dat ook. En dat is dan druk. Ik heb trouwens bij een goedkope winkel sleutelhangers gevonden, gekocht, laat ik het zo zeggen, waar foto's in kan. Ja, nou heb ik hier een hartje, ik hoop dat jullie het zo kunnen zien. Daar zit mijn mannetje in. Draai ik hem om en dan zit daar mijn schoonmoeder. Ja. Nou, en dan heb ik voor mijn dochter, Karin van de Werf, ja, Karin, opgelet, je stiefvader en je stiefoma. Nou ja, wij hebben een hekel aan het woordje stief, dus dat laten we maar weer eventjes weg. Zo simpel als wat. Ja, maar in ieder geval. Dan heb ik er nog eentje over en die wordt voor mijn zwager, ja. En ik denk, ben bang dat er eigenlijk een druppeltje scondelijn er even tussen moet, hè. En ja, we zullen dat eens even bekijken. Nou ja, en dan komt dat ook wel weer goed. Ja, dat gaat aan mijn sleutelbord, denk ik, of aan mijn tas, even die twee. Maar hij moet eerst eventjes inderdaad beschermd worden, dat hij niet losgaat. Voordat ik dat ga doen. Dat, lieve vrienden, ik zou zeggen, tot later deze dag. Lieve mensen, het is zo mistig als ik weet niet wat. Zien jullie de kerk nog? Zoekplaatje, waar is de kerk? Ja, hij doet af en toe wat op. Maar hij is amper te zien en dit is heel slecht weer voor mij. Met mijn COPD. Ja. Dat, niks aan. Ik ga weer naar binnen. Ja, dit is niks. Ben je maf? Ben jij maf, Keesje?
Ben jij maar verkeerd? Hé? Ja, nou. Oh, zo lekker. Even kroelen in het nekje. Ja, ja. Ben je lief? Ja, hij is lief, hè. Oh, wat zijn we lief, hè. Ja, we zijn... Oh, zo lief. Hé, hey, wat heb je daar nog staan? Oh, die is bijna leeg, hè. Ja, ja. Die is bijna leeg. En waar hebben we ons andere meisje? Daar, oh, kijk eens. Hé? Ja. Ga maar daar kijken. Ga kijken. Ga maar poesje kijken. Poesje kijken. Ga poesje kijken dan. Hé. Poesje kijken. Ja, nou. Nee, doe je het niet? Nou, hoeft niet hoor. Het mag. Hé, het mag. Ja, het mag. Ga je doen? Ga je doen dan? Ga je doen dan? Wat ga je doen? Wat moet je nou? Hé? Wat ga je doen dan? Ben je lief? Ben je lief? Is mijn hondje lief? Ja, hè? Oeh, bliksem. Oeh, bliksem. Dat mag niet, hè? Oeh, gauw naar een bak. Stel je voor dat ze eraan komt. Hè? Ja. Ja, mensen, ik zit GTS te kijken, momenteel reclame. Maar ik wens iedereen een genoeglijke avond toe. Toedelidokies. Ja, het is weer donderdag, hè, mijn poezebeestjes. Ja, het is al middag, hè? Ja. Dat, ja, gisteravond, of wel liever gezegd vannacht, dat mijn computer uitdeed, had die updates, dan doe ik hem aan en dan doet hij de rest van de updates weer. Ik ben bezig met mijn koffie, ik heb mijn haartjes gewassen, ja. En ik was net even op het kleine huisje. En dan ging mijn telefoon, ik weet niet hoe vaak. Ik denk, kijk maar even. Eerst ik, dan jullie. Ja. Ik heb ook nog medicijnen moeten nemen, want ik krijg hoofdpijn. En dat vind ik minder. Heb ik niet besteld, maar ja. In ieder geval, ben ik weer van, oh, denk ik even naar mijn poezenbeestje te gaan, want bij de kachel weer weg is ze. Waar is ze? Oh, die zit hier. Kijk dan! Ja! Hier zit ze! Oh, en daar komt de andere aan. Oei, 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 oei! En nog één. En waar is mijn prinsesje dan? Oh, en die is daar. Oepsie! Nou, er komt bezoek binnen, dus ik hou er weer mee op. Ja, lieve mensen, ik ben weer even weg geweest. En nou, enkel later, omdat nou vrolijk hulp later kwam. Maar ik heb voor mezelf nog nieuwe laarzen weten te vinden. Ik vind ze mooi, maar jullie zullen het nou niet zien, denk ik. Omdat het ja, nogal donker is. Maar ze zijn zwart en er zitten bling, bling, blingetje een stukje in. Ja, ik ben gek op bling, bling, bling. Ze zijn zwaar, dus ja, ik moet dat eventjes met, hoe heet dat? Zwaarder dichter maken, even inspuiten. En dan, en ik heb een heleboel lekkere dingetjes gehad. Want ja, ook voor mij is het even goed kerstdagen. En ik weet niet of ik bezoek krijg, maar krijg ik al bezoek van wie dan ook. Iedereen is welkom. Ja, ik ben gewoon thuis, maar hij zit... Nee, komt een moedje. Maar in ieder geval... iedereen is welkom.
die willen komen en ja, gewoon vrede op aarde, mensen wel behagen. En ik heb van alles en nog wat lekkers in huis gehaald. En als die goed is, leg ik op de meneer. Zie je, mijn haar, daar zit een piekje omhoog. Waar zit dat? Hé, leuk. Maar in ieder geval, ben benieuwd wie er komt. En degene die niet komen, die blijven maar simpel zat. Ja, ben ik makkelijk in. En ik ga in ieder geval dan in mijn eentje genieten met mijn diertjes. Ja, ik heb mijn diertjes en die laat ik niet alleen. Ik ga niet... Sowieso s'avonds niet de deur uit. Ja, oké, okay, ik ben nou net pas weer thuis van boodschappen doen. Maar ja, dat zijn dingen dat moet gedaan worden. En wat niet moet, dat doe je gewoon niet. Nee, niet in de avonduren. Niet wanneer het al donker is. Ik zat al te zoeken waar die lichtshow was. Maar ik heb tot heden nog niks gezien. Want ik dacht, dan rijd ik alsnog daar even heen. Maar nog niks te zien. Maar dat maakt niet uit. Nee hoor. Ik ga zo de koffie maken. En ik ga de tas leegmaken. Daar zit van alles en nog in. En ook mijn eigen tas zit er nog bij in. Daarom lijkt het voller dan dat die is. Dat ik zou zeggen, lieve mensen, tot later. Doei doei. Hey meneertje. Hey meneertje. Die zit er nog kaasjes te eten. En even een stukje kaas gehad allemaal, ja. Dat, het is weer vrijdag. Ja, vrijdagmiddag. En ik ben netjes aangekleed. Waarom, weet ik niet. Gewoon voor mezelf, ja. In het glitter. Ik heb wel mijn vest erover, want ik heb koud. Er staat een broodje voor me, er staat koffie voor me. Ik heb eerst andere dingen gedaan. En ja, het loopt er tegen kwart over twee. Maar ja, ik heb eerst andere dingen gedaan. Ik denk, maar eens een keertje aan jezelf denken. Ja. Mijn diertjes die zijn binnen allemaal, stuk voor stuk. Want het is buiten nog steeds mistig. Ja, ook niet leuk. Je kan niks doen. Althans, ik kan buiten niks doen. En ik denk met mij meerdere. Degene die COPD hebben, die kennen volgens mij niet tegen mist. Ik niet. Ik ken ook niet tegen houtkachels of zeker open haarden. Als ik iemand voorbij rijd met mijn scootmobiel die aan het roken is. En ik merk dat eerst niet. Je ziet gewoon mensen lopen, dus ja, je let niet overal op. En dan rij je er voorbij en dan krijg je die geur in je. Nou, ik begin gelijk te hoesten. Hoe zit het met die andere mensen die COPD hebben? Zet dat eens eventjes onder deze vlog neer, hè? Als deze vlog online komt. Wil ik wel eens weten van jullie allemaal. Degene die dus COPD hebben, waar die allemaal mee te kampen hebben, waar die last van hebben, wil ik wel eens weten. Dat zet het onder deze vlog meneer, dan ik wil het graag weten en dan krijg je ten alle tijde wel een reactie terug van mij. Ja, dat lijkt me wel eventjes leuk om dat te weten met elkaar. Dat ik zou zeggen, ik zie jullie vandaag later nog wel weer. Doei doei, geniet van je middag. Ja lieve vrienden, ik kreeg vanmiddag onverwacht visite van iemand die jullie eigenlijk al wel een klein beetje kunnen. Corrie, die oudere dame, die lieverd, die ook in de vlog staat dat ik was uit eten. Die mevrouw, die is dus onverwachts weer geweest. Ze rijdt nog steeds zelf. En dat op hoge leeftijd. Ik vind dat maar knap en ik ben heel erg trots op haar. En ook heel veel respect voor haar, dat ze dat allemaal nog doet. Maar ik kreeg wat liefs van haar. En jullie horen het geluid al, denk ik. Ja, een vogeltje. Maar ik zal het laten zien, hè. Ik weet het niet. Ja, daar staat het. Een vogeltje. En er staat wat naast, een bol, en dat is een amaryllis. Weet ik veel hoe je dat zegt?
Zie dat amper, kijk. Puntje. En dat staat op een heel leuk blokje. Vogeltje erbij. Pieuw, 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 zegt die duim. Ja, zo leuk. Staat gewoon op een stukje hout. Van een boom. Twee kleine blokjes erbij. Echt heel erg leuk. Ja, al zeg ik het zelf. Dus ja, ik ben er blij mee. En hij hoeft amper water. Ik geloof, ja, weet ik veel. Wat er allemaal op staat. Ik weet het niet. Nee, ik hoef maar een klein beetje zon te hebben. Een klein beetje water. Dus ik denk dat ik hem iedere keer onder moet dompelen of zoiets. Ik weet het niet hoe dat werkt. Maar ik zal er eens even op internet gaan naar zoeken. En ja. Ik ben er in ieder geval blij mee. En dat is al één ding. En het is een rode amaryllis. Dat weet ik wel. Want de bloem op het kaartje is rood. Ja. Dus ik moet gewoon even op internet kijken. Zien wat de verzorging is. En er wil er eentje binnenkomen. Dat gaan we ook eventjes gelijk doen. En dan moet ik zometeen zien dat mijn hondje eten krijgt. Die wil er ook weer uit. Ja. Hè, hondje. Ja, ja. Even de een erin en de ander eruit. Komt er maar. Goed zo. Ja. Deurtje er dicht. Zo. Dat, ja. We gaan gewoon door, hoor. En mijn hondje zometeen eten. Dan ik zelf. Nou, ik weet dat al wel, wat ik ga eten. Hoppla. Gewoon in de oven. Dat is zo'n broodpizza. Ja, lekker. Dus dat ga ik eten. Daar heb ik gewoon zin in. En het is zo mistig buiten, je wilt niet weten. Ja, ik weet. Vanaf, nou, ze was Alkmaar voorbij. En toen zag ze ineens een rook op eraf komen. Dacht ze dat het brand was, maar nee. Het was dus mist, dus het schijnt enkel hier in deze hoek te wezen. En ja, ook nog zo erg. Vanochtend hebben we een gijzeling gehad hier in de stad. Ja, bij de veerboot. Ja, dat, we worden nog beroemd met ons stadje hier. Ja, denk je dat het een rustige stad is? Ja, vergeet het maar. Ja, dat het staat in de krant en het zal vanavond denk ik misschien ook wel op het nieuws komen. Dus ik zou zeggen, ja. Deze vlog komt nog niet op YouTube, dus ja, dat kun je het ook niet zien. Maar jullie zullen het wel beleven, denk ik. In ieder geval vandaag vrijdag 22 december 2017 is er vanochtend bij de veerboot naar Texel toe, is er in Den Helder een gijzeling geweest, ja. Dus niet leuk, nee, echt niet. Mijn mensen, ik ga mijn hondje verzorgen. De poesjes die hebben boven altijd eten staan, dus dat gaat gewoon door. Ze hebben water boven staan, dat is vandaag ook nog ververst. Dus ja, die kunnen hun gang gaan. Ze drinken hiermee uit de hondsenbak. En er zijn er een paar die ook uit de hondsenbak mee eten wanneer hij niet meer moet. Dus ja, komt allemaal goed. Ik zou zeggen, geniet van jullie avond. En ja, doe wat jullie doen moeten. En tot later. Toedeledokies. Ja, een hele goede middag, mijn diertjes. Een hele goede middag, lieve vrienden. Ja, het is zaterdagmiddag en ik ben weer opgedirkt. Zoals jullie ook weer kunnen zien. Ik ga een bakje koffie drinken en een broodje eten. En ik moet vanmiddag op visite. Ja, dat... Ik zal nog even kijken voor een leuk kerststukje, om ze dat cadeau te geven. Ik kom nooit met lege handen aan. Nee, vooral als ik er de hele tijd niet geweest ben, dan al helemaal niet. Dan kom ik altijd wel met iets aanzeulen. Kijk, kom ik er wekelijks, dan houdt het natuurlijk op. Dan is het eindzoek natuurlijk. Maar als je maar één keer in de zoveel tijd er eens overheen gaat, ja, dan even wat meenemen.
Dus nou ja, we zitten in de kerstfeer, dus donkere dagen voor de kerst. Ik zal ook eens even mijn kerstlichtjes aan doen. Ja, daar heb ik wel eventjes de buitenverlichting. En dan hier de verlichting. Voilà, alles is aan. En ook de voorverlichting. Ik kan niet zeggen, het mag wel. Zo bijna mijn kerstboom zou ik denken van, doe dit nou, maar alles doet het, ja ja. Alles doet het, ik ben er blij mee. Kijk, weten jullie wat dat is? Zet het maar onder de vlog neer, hè, als jullie dat weten. Ja ja. Mijn lieve mensen, ik ga een hapje eten. Mijn hondje moest weer even wat zeggen. Want er liep iemand voorbij en dat mag van hem niet. Nee, dat mag niet. Nee, waarom nou niet? Waarom mag dat nou niet? Hé, hey, gladiool, waarom mag dat niet? Hé? Hey? Ja, waarom mag dat nou niet? Jij bent lief. Nou, nee, vraag je goede kleren aan. En dat mag niet, dat weet je. Nee, mag niet. Oh ja, ik had nieuwe laarzen gekocht. En die konden jullie natuurlijk niet zien. Maar ik hoop dat jullie hem nou kunnen zien. Met glitter erin. Ja. In een ritje. Kan het nog strakker doen. Maar dan zie je dat glitter natuurlijk niet, hè. Nee. Ik vind het zo leuker. Ja, gewoon zwart. Daar een bandje met een gespje. Ja, kom nou niet weer, gekkie. Nieuwsgierig agie ben jij. Ja, je bent nieuwsgierig agie. Nou, gek beest. Ja, maf Keesie. Mijn lieve mensen, ik ga lekker eten. Ja, mijn hondje die moet ook zo nog eten hebben. Eigenlijk. Maar ja, ik denk ook al een plaatje vandaag van honger. Je krijgt vanavond wel, want hij eet heel slecht momenteel. Dus ja, vanavond eten geven. En nu maar even niet. Normaal kreeg hij tussen de middag ook, maar hij eet zeer slecht. Dus dan maar niet. Ik krijg hij het vanavond wel. Dus, lieve vrienden, ik zou zeggen... Geniet van jullie dag. En hier is het wel grijs. Triest dus. Maar ik kan ver weg kijken. Ja, ik zie de kerk. Ja, ik ben daar blij mee. De mist is weg. En voor mij en voor vele andere COPD'ers beter. Ja. Lieve mensen, tot later. Zo, de lichtshow. Maar kijk nog eens, ik zag wat voor het eerst sinds ik hier woon, en dat is toch al heel erg lang, de kerktoren is verlicht. En ik hoor in de hele verre verte, hoor ik muziek. En dat is in de stad. Ja, de winkels zijn vanavond tot 10 uur open. Kijk, is dat mooi, hè? Prachtig mooi. Ja, ja, ik vind dit mooi. En dat is firework. Zo mooi, zo mooi. Nou, ik heb even ingezoomd. Mooi gezicht, zo. De kerktoren mooi van binnen verlicht. Echt super gaaf. Ja, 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 ja. Echt mooi vind ik dit. Dat was een autodeur. Die dicht werd geknald. Maar dit is mooi. Daar hoef ik toch niet voor heen. Zo ziet ik het toch ook. Ja. Kijk dan helemaal samen. Is er mooi. Lichtbundeltje tezamen. De lantaarnpaal die moet even uit. Maar ja, dat gaat niet. Ik heb niet een knopje ervoor. Is het mooi hoor. Hallo dame. Twee dames. Ik zou zeggen een goede middag. Ja. Ja, lieve mensen. Het is zondagmiddag. De dag voor kerst. 2017.
Nog eventjes. En dan is mijn mannetje ook weer een jaar weg. Ja, februari. 25 februari. Het gaat hard, te hard, bij tijd en wijle. Ja, en ik ben even met koffie bezig. En ik ga zo meteen nog even een broodje klaarmaken voor mezelf. En ik heb wat rommeltjes hier nog leggen. Ja, ik ben nog bezig met de sleutelhangers, wat ik al gezegd had. En wel leuk. De ene kant mijn schoonmoeder, de andere kant mijn mannetje. En deze is dus voor Karin, mijn dochter. Die wou er graag eentje hebben, dus ik kan ze krijgen. Ik heb zelf het hartje, die zit aan mijn tas. En dan heb ik voor mijn zwager deze, een ronde. Daar moet het nog in gemaakt worden. Maar ja, het is een beetje gepiel, een beetje friemelen. Ja, ik heb artroos in mijn duim en dan gaat het soms bij tijd en wijle moeilijk. Dus ja, het is eventjes lastig. Dus, maar het komt goed hoor, ja hoor. Met, mijn AB's eventjes. En een boek cola. Wat is het? Ik moet beter niet in dat boekje leggen. Die zit nu heel stiekie om. Zo. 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 En zo. Zo. Ook weer opgeruimd. Er staat een groot zwart-witte. Mondje. Ja! Mijn hondje! Hé? Ja! Ja, en zoals ik al zei, ben ik met koffie bezig. Ik ga broodje pakken. Ik ga broodje klaarmaken. Ik ga gelijk weer eventjes een nieuwe uit de vriezer halen. Want het is het laatste broodje. Dus ja. Moet ook weer gedaan worden. Hé, Woefie? Ja, nou. Kan die dicht. En ik denk dat die camera niet helemaal goed staat. Dat het zo beter is, ik weet niet. Even in de vriezer duiken. Zo. Ja, dat is nou een steen. Dan kun je nou iemand mee op zijn hoofd slaan. Ja, maar zullen we maar niet doen. Nee. Even beleg pakken. En dan zie ik een vogeltje ook. Zo, nog wat doen. Zo. Die onderbak was. Nee, die was nog niet leeg. Zeg, rode rakker, je moet niet om mij heen lopen, straks rij ik weer over de staart. Maar oké, lieve mensen, ik weet niet wat jullie gaan doen vandaag. Ik ga vanmiddag visite. Ja, en dat is ook een soort met zusje van me. Ook zo lief. Ja, ik wil proberen voor die tijd even klaar te zijn. En die houdt er ook niet van om gevlogd te worden of zoiets. Nee, niet dat ik weet. Maar in ieder geval, ja, je kan ook niet altijd vloggen. Hè? Want de ene houdt er wel van, de andere houdt er niet van. En daar heb je gewoon als vloggenaars wel rekening mee te houden. Ja, vind ik tenminste van wel. Ik heb respect ook voor hen. Hun voor mij, ik voor hen. Dus, lieve vrienden allemaal, geniet van jullie dag, wat jullie ook doen gaan. Ik weet er zelfs eentje, die is nu onderweg, als die er al niet is, naar Beverwijk. Naar de Zwarte Markt, de bazaar. Dus ja, die zal straks ook wel gaan genieten van al het moois wat hij er ziet. Dus ja, geniet er ook van op jullie manier en ja, vertel het maar eens wat jullie dan zo'n zondag doen.
Niet veel, denk ik, voor de kerst. Hé, joh, nee, niet op me. Maar in ieder geval, ik zou zeggen, veel plezier. En tot later op deze dag. Een hele goede morgen, mijn wijsje. Ja, ik klink vrolijk, maar ik ben het niet. Nee. Niet echt. Ja, het is vandaag eerste kerstdag. En zoals normaal voor jullie jaar weer is dat de 25e. Normaal vond ik dat niet erg, maar nu wel. Maar ja, het is vandaag exact, maar ook exact. En dat was nog om 6 uur, dus een paar uur terug. Is het 10 maanden geleden dat mijn man is overleden. Ja, mijn geliefde. Mijn hondje wilt naar binnen, dus ik neem jullie even mee. Ja, dan... Die was buiten. 1, 2, hoppakee. Hoe, kom maar. Ja, die kwam tussen de deur. En dan loopt hij weer weg. Nee, komt straks wel. Hé, kerel. En daar is het meisje. Hé, ja. Zo. Maar in ieder geval, nee, dat word je niet vrolijk van zulke soort dagen en zulke soort momenten. En vooral nu, mijn eerste kerst, zonder mijn man, zit er niks. Maar ja, ik ga wel proberen naar de kerk toe. Ik weet niet eens hoe koud het is, ik ben aangekomen, ik ben opgedirkt en al. Dus ja, ik ga er gewoon heen en dan hoop ik een beetje afleiding te vinden ook en onder de mensen te komen. En ja, ik ben een christen, ik geloof, ik bid, dus ja. Maar soms wil het lichaam ook wel eens niet. En dan kan je ook niet. Want je moet wel luisteren naar je lichaam. En dat moet ik niet alleen, maar met mij zijn er veel meer, hè? Ja. Als je niet naar je lichaam luistert, zowel voor jong, zowel voor oud, kom je er ook niet. Nee, je moet wel je lichaam in acht nemen. Mijn water kookt bijna. Ik zal nog een broodje klaarmaken en dat eet ik nog lekker op. Ja. En ja, ik mag in de kerk niet vloggen, dus ja, ik kan jullie niet meenemen of zo, nee. Maar het is wel zo, als ik mijn andere camera heb, die is waterdicht, dan kan ik het op mijn scootmobiel monteren. En dan kan ik jullie wel meenemen overal naartoe. Ik had op sommige plekken, ja, moet ik jullie uitzetten. Ja! Maar dat komt goed hoor. Ja, we gaan gewoon verder door. Maar voor nu zou ik zeggen, allemaal lieve mensen, lieve vrienden, familieleden. Ik voor jullie allemaal een hele, hele, hele liefdevolle eerste kerstdag. Met veel licht. Degenen die het moeilijk hebben. Veel kracht. Ik weet wat het is, vooral als het om sterfgevallen gaat. Ziekte, alleenstaande. Ik wens jullie allemaal heel veel kracht en steun van een ander, als die er mag zijn. Ik zie jullie later op deze dag wel weer terug. Want ja, ik blijf toch vloggen. Op wat voor manier dan ook. Het zijn met een traan, het zijn met een lach. Ze zeggen, tot later. Ja, ik heb de kaarsjes aan. Het is kerstavond, tenminste kerstavond. Eerste kerstdagavond, ja. Ja, en mijn hondje die ligt lekker op de bank. Ja. Dat ik zit televisie te kijken, momenteel reclame. En ik was met de koffie bezig.
Ja, dat ga ik eventjes verder klaarmaken. En mijn zwart-witte poesje die zit voor het raam. Hé, ja nou, meisje. Ja hé, ja. Oh, goeie, lekker hè. Ja, ik kijk eens, als je nou in het raam kijkt, dan zie je de weerkaatsing van de woonkamer. Dat is ook zo mooi, hè? Ja, dus ik zal ze even proberen in te zoomen. Geweldig. Komt de auto aan. Oh, dat zien we. Hup. Ja, dat... Ja, ik moet het er een beetje van maken. Ik ga nou even de koffie doen. Althans, die staat al ingeschonken. Dus die neem ik mee. En doe er lekker eigenlijk maar een koekje erbij. Ja. Ik ga nog één koekje leggen. Hoe heet zoiets? Met appelvulling daarin. Dat is ook lekker. Ja, heb ik nog eentje van leggen, dus die neem ik lekker mee. En ik heb trouwens lekker gegeten, een stijbakje met ragout, kippenragout, katkippensoep vooraf. En geen geschenken toe, nee. En daar behoort dus kippenragout bij, hè, vind ik dan. Nogal dicht. Zo. Dat was best lekker. Ja. Ik heb buikje weer vol. Dan hoef ik niet zo uitgebreid te eten. Nee, dat vind ik niet nodig. Maar oké, lieve vrienden. Ik ga er weer vandoor. Ik ga televisie kijken. En in de reclame zal ik met de vlog bezig gaan. En ik denk dat die morgen er wel op komt. We zien wel. We zullen het beleven. Maak wat voor je avond. Oké.